Ze lezen net op kop, helaas. Maar hier is dus een Skûtsje van Philips, de Healemoane. Ja, maar meer het mink, ja. En het is zo leuk, want ik weer van de week op het boord in Healemoane. En vorige week dan. En toen had ik een praat met zijn heid, mijn oude Joop Mink. En ik had ik nog eens een keer de finish van Healemoane het doen. En zoals ik al zei, het is een feestje. Wie gaan met Pietersma? En wat waait het je? Je kan ontdraait wel even zien hoe lekker het je waait. Dan hoe komt het hier dan met drachten en vlees? Want de stekel wordt wat duren. Oh, dit is eigenlijk nog wel spannend. Want Snits gaat ook richting de finish. Maar die gaat nog overstag. Die gaat nu nog door de wind om direct boven de zuil te komen. Wetter. Maar hoe weer houdt dat bij de finish is het direct. Het is daar achterin, hè? Daar achterin. Die Skûtsjes voor, die zitten nog in de street, hè? Zo bij de finish te komen. Dat en zal nog eerder komen, maar dat lijkt op dit moment lijkt dat nog niet het geval te zijn. Maar op dit moment is het goed contract. Hier dan volgens mij eigenlijk richting de finish gaat. En het is op dit moment is het dan ook net hier naar beneden bij de kopjes. Ja! High five! Hi! Wat doe je? Ik heb hier iemand achter mij staan en die wil alleen wat zeggen. Ja, dat kan gebeuren, hè. Maar dan gaat je doen, ik de finish uit, drachten gaat de finish uit. Hey! Drachten zwaard! Die komt nu ook richting finish, die gaat wel ook door de finish gaan. Het is op dit moment het Skûtsje van Healemoane drachten zwaard en bij deze feliciteert Brechtje Vlechtje. Natuurlijk Healemoane met de overwinning op Woudsend.